Piet Visser is muzikus en korpsdirigent. Zijn missie? Jonge mensen enthousiast maken voor de blaasmuziek. Want muziek is meer. Ook van Piet zelfs. Want door de muziek kwam er in Litouwen dat er nu ook bij zo'n 24 dorpskorpsen belutsen is. Mijn Litouwse avontuur dat is eigenlijk begonnen in 1994 toen je van 10 burgers uit Litouwen kwamen van een militaire kapel. Dat wie nooit de wende. En die wienen op ziek naar instrumenten en dat is slagen. Ik heb vanaf 1994 van korpsen uit Friesland heb ik oude instrumenten vregen en kregen. En met die oude instrumenten ben ik naar Litouwen gegaan en daar heb ik begeerd om jeugdkorpsen op te richten. En daar ben ik mijn grote vriend Remy gekomen. En met hem doe ik dit project nog verder. En sindsdien kom ik gewoon heel regelmatig in Litouwen om uit de band te werken. Alles prachtig? Ja, alles prachtig. Maar mooi. Oh, oké. Als ik hier kom, dan staan die band, je weet nog, Piet die komt en Piet, ik hierin komt te repeteren. En dan kom ik en dan staat er een tafel met eten klaar en er staat drinken klaar. En die band die staan echt haar popeling van, toe, je zit koffie drinken, kom nog uit om te blazen. Nou, dat is gewoon, en dan staan die eigen juist hoe trots dat ze er mee omgaan. En dan sta ik dan juist in die kwaliteit dat we hier nog bezig zijn. Hoe progressie aan die band maakt, dat is gewoon fantastisch om te zien. Dit is het Kous in Perijksel en als nou zoals dat bestaat haast al uit Frali. En dat is al keer opgericht in de squaal. Dit wie vroeger het legere squaaltje. Het is nou dicht omdat er te meer leerlingen binnen, maar hier is het eigenlijk uit waar komen. Ik ben zo'n typisch dwaarsorkestje wat wij eigenlijk proberen elke keer op te richten. Zij zijn opgericht in 2000, dus ik ben nog 12 jaar oud. En je speelt Modest, het jonkje op een buugel. Is echt een talentvol jonkie. Hij speelt ongeveer 3 jaar. Wat een gekke achtergrond, maar die speelt hier dus sterren van de hemel in het orkest. Geweldig zo'n ontvangst, toch? Ja, dat is fantastisch. Dat is heel fantastisch. Maar dat maakt het straks ook allemaal elke keer als ik hier weer kom. Dat gaat altijd elke keer weer zo. Dat is prachtig dat altijd. En als je die eren van die band denkt van yes, dat is het voor. Tol, kai pradėjom, tai buvo dar tik tai ta mūsų Lietuva po nepriklausomybės buvo toks absoliutus pasimetimas visur ir ekonomikoje, ir gyvenime, ir atsirado daug tokių socialinių problemų ir matėm, tas, ypač mažuose miesteliuose tas pasijutė, tėvai ten, tėvų blaškymasis dėl darbų, tautybės, pilietybės ir vaikai kažkas dalis vaikų liko visai tikrai niekieno zonai, gatvės zonai, be priežiūros, tai tas, sakykim, galbūt tas irgi dar buvo labai svarbu, kad su jais galim buvo užsimti, naudojant va šitą pačią metodą, tos orkestrų. Het orkestje wat hier nou zit, we hebben in de regio van Remy binnen al Alve jeugdorkest. En van die Alve jeugdorkesten daar hebben we nou in wezen de beste blazen voor uitzacht. En dan hebben we een soort, nou ik is een beetje vergelijking met de Friese jeugdbraasband in Friesland. Is dit, ik neem het de Augustine braasband, dus de talenten uit die orkesten die zitten hier nou te spelen. En de bedoeling is, met dit orkest, dat ze hier weer meer ervaring op dan. Dus al die blazen, goede blazen bij elkaar. Maar dat ze die ervaring dus weer ronddelen in hun eigen orkestje. En dat in wezen de blazen in hun eigen orkestje weer van hun ervaring profiteren kunnen.
Zo zit het in elkaar. Ze zijn nu aan de gang voor een optreden. Ja, we hebben morgen in het Centrum voor Panafysies een soort optreden. En dat doet hij elke maand, door ze elke vredemiddag in het centrum. We zijn vreden om daar in de zomervakantie een concert te gaan. Om van het plaatselijke café of de plaatselijke pub om aan mensen te loeken. En die sponsort dat ik mooi. Modest, dat is een jonkie van de Strera. En die had het natuurlijk net zo makkelijk. Zijn huid die zit allemaal zoveel tijd vast. En hij is ik nooit vaak thuis. Meer altijd boeten en hier altijd slaanderij of er weer altijd wat. En Ligida die zegt dat. Dat is de dirigent. De dirigent van het orkestje waar hij nou speelt. En die denkt van, stel had ik hem nou een instrument janken. Wat zou er dan gebeuren? Nou, dat is gebeurd. Hij had een instrument gekregen. Ze hebben hem in het orkest gekregen. En voor Modest in die beugel nou een ontsnapping. Hij had het thuis net... Als het net goed gaat, dan gaat hij naar het repetitielokaal. En dan gaat hij naar zijn beugel en dan gaat hij zitten in de oefening. En dat is zijn wereldje worden. En als het nou shirst, want hij blaast in wezen nog met raar hier. En als het shirst wat hij nou kent, zonder dat er ooit in wezen goed les hoorn heeft. Maar altijd doet hij. En we hebben op een gegeven moment, ik wil zeggen, op een gegeven moment hier een solo van hij wilde zijn muziek vergeten. Ja, nou, ik zou maar eens met Dammer even spelen. Ja, hij speelt hem gewoon. Het is gewoon, en het blijkt ik nou supertalent te werden. Dus dat is gewoon fantastisch als zo'n jongen uit een ene in het oren telen kist. Dat is gewoon fantastisch om te zien. Tai man pasakė draugai, kad čionais yra orkestras ir mane pakvietė groti. Pirmiausia, aš pradėjau groti lūpomis, po to su pastaku ir po to su kornetu. Kai kažkaip biškai nemokėjau groti su kornetu, man davė fliugelį. Ir daugiau pradėjau groti saulutės orkestre ir dabar vis dar groju aukštyn ir saulutės orkestre. Real Holland! Iš socialiai remtinų šeimų ir sunku gyventi kaime ir matyti juos nieko neveikiančius. Jie, galima sakyti, gyvena gatvėje. Ir mano motivacija yra pagrindinė tai, kad juos pakviesti į orkestrą ir jie būtų užimti ir tai saugiau būtų jų šeimoms. Ir man pačiai yra malonu, kad aš galiu vaikus mokyti groti pučiamaisiais instrumentais. Ar supratai? Tai va būtų gerai, kad tu pats išmoktum dainuoti, pats sugebėtum padainuoti ir paskui pats viską tada tikrai idealiai atkartotum ir intonuotum garsus, ne? Aš ateinu čionais pagroti apytiksliai, bet 3 valandą
groju su orkestru, namie neužsiiminėju. Ir daugiau kitomis dienomis vėliau važinėju į aukštyn repeticijas. Kiek valandų per dieną pagroja, kiek laiko? Maždaug taip nuvidutinį? Per dieną, jeigu tą pačią dieną būna ir aukštyn repeticija, tai panašiai 3-4 valandas. Kokių turi svajonių klausimų? Pakeliauti. Nežinau aš. Pagalvok padaryk kokį nors sukurk. Draugų daugiau susirasti. Daugiau groti, išmokti geriau. Kam? Nori gal, pavyzdžiui, solistas operos teatro būti, ar ką norėtum groti? Ar skep grupę norėtum groti? Ne, geriau norėčiau groti su orkestru. Als ik even blaas, dan hak ik het hierboven mooi op mijn rijtje. En het is gewoon een soort met brain training van mij. Maar als ik neem het als eens een keer lekker zit te blazen, dan krijg ik gewoon een heel gevoel van. Ik denk van wow, wat is dat mooi dat u dat denkt over die kind. Dus ik krijg gewoon een heel gevoel. Het is gewoon pure ontspanning van mij. En daarom blaas ik. Je kist er niet zonder of? Nou, in wezen net, nee. In wezen net. Ik wil even, als ik even tijd heb, denk ik, nou, ik pak hem even. Even 2, 3. Now we go to our latest orchestra? Youngest brass. Youngest brass. Okay. Spelen ze nou, Piet? Ja, volgens mij een kriesversje. Midden in december, ja, misschien ben je aan het over van een kanaal. Ze had net in de gaten dat dit een kriesversje is. Ja, dus ze hebben uw koraalboekjes gekregen. En op een gegeven moment, nou ja, dat zat je niks. Hallo. Lavadiana. Lavadiana. You're fine? Lavadiana. Hallo. You're fine? Thanks. Je moet nou met ik je voorstellen, met deze banden zitten een paar ouderen tussen. Die blazen eigenlijk nog maar 2 of haast dan die is 2 hier. En dan, ja, dat moest ik even terug inzien, want daar is het al heel knap voor. Want dat red ik, denk ik, in Friesland met mijn leerling net in 2 hier. Dus dat vind ik gewoon heel knap.
How long you playing instrument? Only 2 years. You also? 2 years. And you're a drumming boy. You do drumming fantastic. 4 years. You come to Friesland to my orchestra. Yeah? And when you buy a new bass, must be perfect. Yeah. Yra šeima, tarkim, kur praeitą vasarą atsitiko nelaimė, mirė 3 mažamečių vaikų tėtis. Tie vaikai grojo orkestre. Toje istorijoje buvo labai sunku susitaikyti tom mergaitėms, būtent su šito likimu, kai neteko tėčio. Ir tarkim, aš pastebėjau tai, kad jos grodamos, repetuodamos repeticijose orkestre, jos tiesiog visą tai pamirždavo ir jos tapdavo laimingesnės, jos džiaugdavosi. Remy told me about you winning a prize this year. You understand? Yes. Can you tell me about that? What did you win and why? We won a prize which calls Golden Bird, maybe. The golden I think so. bird. Yes. Okay. And Remy, maybe can you explain me what is the golden bird? What's prize? Why? It's the best start band in Lithuania, 2010. En Pieter, hoeveelste band is dit hier dan? Nou, dat is nou... In 1997 ben ik maar de eerste band begonnen. En toen ben ik maar 15 band begonnen. Nou, en toen hebben we ooit beweren om elke jaar of om het 2 jaar een nieuwe band op te starten. Nou ja, dit is dus nummer 24. And also you have with instruments of your foundation, what it is. Dit ben ik ook de eerste instrumenten die we hier toen brachten. Dat ik instrumenten van Karpsen uit Friesland kregen. Daar zit je zelf nog wel gewoon tussen. Oude bezig. Nou, daar ben je heel blij mee. En de bedoeling is nog haast. Dat zijn nou verder games. Er is haast bijvoorbeeld die man daar op de bas. Die moet een nieuwe bas hebben. Daar ben je nou bezig om een nieuwe bas aan te schaffen. En dat is dus ik zelf alweer balkor ziek in dat geld. Van der last maybe bring next. Ja. Change for this super bass. Ja. 300 years old. Ja. Zij konden hun muziek, konden zij hun indruk. Op een gegeven moment, toen koest je net op straat vinden, op een gegeven moment was het al van staal in vondst. Maar het koest wel in het vers gedaan. Op een gegeven moment, daar snapte niemand niks van. Maar zij wel, dat dit vers is, jongen, dat is gewoon tjen dat regime. En dat we dat doen, is dat tjen dat regime. Maar dat moest eigenlijk stiekem gebeuren. Ja, als bijvoorbeeld hun ja, ze hebben nou hun nationaal volkslied weer, maar dat mochten ze toen nooit jongen. Maar toen hier ze hun tweede volkslied. Nou, als dat echt, jongen, dat is zo mooi. Dat is zo mooi. Dat je weet nog vol mooi wat ze nou hebben, maar dat zongen ze nou altijd. En dan winnen ze uit die wereld bij. En dat doet muziek om maar. En dan creëert je wat. En er ontsteert wat. En dan viert al die ellende even om die heen. En... Muziek is voor mij een manier om ergens te komen. Het is mijn werk, het is mijn hobby. Op een gegeven moment ook gewoon een fantastisch ding maar beleven. En voor mij is het iets van op een gegeven moment dat wil ik overdragen. En ik wil op een gegeven moment zien dat die band daar ik in aanraking mag komen. Maar het belangrijkste voor mij is misschien ik nog wel dat ze misschien ooit eens iets daarop beleven kunnen wat ze hun hele leven nooit hebben vergeten. Dat heen brood. Nou, dat ben een mooi ding in het leven. En dat kist onder andere met muziek kist dat bereiken, als het worst. Rock'n'roll elkaar, pagro. Rock'n'roll? Hij wil rock'n'roll. Hij wil rock'n'roll. Let's play. Het is nieuw stijl. Ja, 2, 3, ja.
O gal gali papasakoti, kodėl tu pas fliugeris patinka, tai kodėl ne kiti groja? Ar garsas gražus? Ar tik vienas būna? Sakykime. Garsas labai minkštas, kad ir vienas būna orkestre. Ką dar? Ir taip gražiai atrodo. You like to be a solo player? Yeah. Why? Nes kaip publika daug žiūri, žmonės visi žiūri kaip groja. Ze zijn altijd lol, zo laat je altijd, er zijn altijd grapjes. Maar dat is ik altijd, dat komt uit de tijd nog. Grapjes, lol, want dan viert wie deel en dan zinnen. Zo'n jongen Remy, ik had ik zo, wat die al je mooi maken hebben. Daar hebben wij nog niks mooi maken. En wij zitten het meeste te zeuren. Want hij bijvoorbeeld over de crisis praat die wij hebben. Dan zou er een iemand in mijn crisis. Dat is niks, jong. Wij hebben crisis hoor. Dat is niks. Muzika yra instrumentas, su kuriuo naudojant galima pakeisti žmonės, ypač jaunus žmonės. Nes muzika yra tokia kalba, kurią nemokant užsienio kalbų galima susišnekėti su bet kurio pasaulio žmogum. Jeigu randi atitinkamą tokią melodiją jo širdį, ir muzika yra tokia jausmų dalis. Ir per jausmus, pozityvę, gerą energiją mes galim atdaryti žmonių širdis ir jų gerus ir blogus norus paversti labai gerais. Thank you very much for your pleasure coming. It's marvelous. English concert. English concert. Yeah. No, Dutch. Dutch training.
Zo, super. Flower and the kiss. Let's take a proost. It's very good teacher and it's good musician and good teacher, but I think it's funny what he has very good way to work with young students and starting peoples for, and also what he do in our country. He comings, nobody good knows languages, but he very quickly can make contacts with childrens, and children's starting to believe in him and to want to play, to try to music. I think it's what I think about it, about in teaching level. Yeah. So modest, you must tell me something. I need to note a secret from you. Yesterday you played solo with Augustine, and now with paper. But now you played without paper, and you make a film in your head, or it's automatic what you do, or you see a film with notes? No. How do you mean no? What do you feel and see when you play? I feel good. Yes, you feel good. I know. I can see it in your eyes. But if you play without music, without notes, I want to know if you see a film in your head with notes, or if you do it automatic and you only think in what you're playing. I doing automatic. Okay, like walking. And your fingers go automatic and you don't think about notes anymore. You think in music, in sound. Yeah. Okay, but can you also watch TV and play together? Yeah. You tried? Okay, you do also with basketball now, when the basketball comes, the European Championship in Panavizis. You play your solo and watch together TV in one time? You must try. We make it automatic. Okay. Yes, okay, you will be a very good soloist in future, I hope. I think, if you practice and make a lot automatic. Yeah. Okay, so, practice or not? Practice. Promise. Like this. Okay. Ze kan dieper gaan naar huis. Waar ben je verwend? Dan zei ze wel al van, hou op, dat doet net. En zij zei van, ik heb die een hol, ik wil dat gewoon en ik doe het. En daar heb ik gewoon zelf een enorm soort ik ben van opstuiten en leerd. Die weten zichzelf ook die nog gewoon samen. Maar ja, soms is het toch de omgeving best leeft. Wat moet je inhouden? Maar aan de andere kant, als die daar misschien ik maar niks aan omlopen.